In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben vandaag weer belangrijk nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over marineduikers. Marineduikers bergen ponton. Het gaat over het bericht dat marineduikers zijn gestart aan een indrukwekkende operatie om een enorm ponton te bergen dat de doorgang voor diepere schepen in de haven nabij de olieraffinaderij belemmert. Het ponton is 30 meter lang, 10 meter breed en 2,5 meter hoog. Het ligt op een diepte van 8 meter en daarmee is het een gevaar voor diepere boten. Het kan niet in zijn geheel worden opgehesen vanwege het enorme gewicht en daarom wordt het onder water in stukken geslijpt. Gisteren en vandaag is een grote doorbraak geboekt door de eerste 2 delen van het ponton met behulp van kranen naar de oppervlakte te brengen. Te grote invloed politiek, dat is een bericht over het CMC. Daar is toch wel erg de indruk ontstaan dat er een politiek spel met het ziekenhuis wordt gespeeld. Het CMC voelt zich dan ook benadeeld. Extra meldt het vandaag op de voorpagina, omdat het blijkt uit een brief die het ziekenhuis naar inspectie heeft gestuurd. Volgens het CMC worden beslissingen voor het ziekenhuis genomen door mensen die geen verstand van zaken hebben. Dat geldt onder meer voor een beschikking die is opgesteld door de Inspectie voor de Volksgezondheid. Volgens het CMC heeft de politiek het op het ziekenhuis gemunt. Vakbonden willen vandaag antwoord. Ook dat zat er al aan te komen. De vakbonden hebben in diverse overleggen aangegeven dat ze duidelijkheid willen van de overheid. Gisteren vond er een overleg plaats van de Centrale Commissie van Vakbonden. En daarbinnen is een brief gestuurd aan de overheid dat men duidelijkheid wil over de loontrede, de lump sum, de indexering en de afbouw van de 2,5% korting op de salarissen van de ambtenaren. Controle leidt tot huiszoekingen. We hadden het gisteren in de uitzending van Extra Journaal al genoemd. De grote controle die plaatsvond bij de bouwplaatsen bij Corendon en Courtyard Marriott bij RIF. Dat heeft uiteindelijk geleid tot 4 huiszoekingen. 1 op een adres in Sunset Heights, 2 huizen en een kantoor in de buurt van Suvisant. Bij die huiszoekingen zijn verschillende zaken in beslag genomen. De controles op de 2 bouwplaatsen werd uitgevoerd in samenwerking met de Marechaussee, medewerkers van SBAP, SVB, SOAW, Ministerie van Economische Ontwikkeling, RST en Brandweer. Een enorme troep mensen dus. Voorstel aan Bethesda. Dat gaat over een brief die minister van Volksgezondheid, Javier Silvania, heeft gestuurd aan Bethesda. In de brief stelt Silvania voor dat Bethesda het ziekenhuis kamers aanbiedt tegen een gereduceerde prijs aan CMC. Silvania stelt in zijn brief voor dat Bethesda de deuren opent en zorg verleent aan patiënten die momenteel in het ziekenhuis verblijven, maar in feite niet in een ziekenhuis zouden moeten zijn. Volgens Silvania is dat op deze manier een manier voor Bethesda om fondsen te genereren om uitgaven te dekken. Het gaat onder meer om de indexering van het personeel. Bethesda en de overheid zijn er al lange tijd over in overleg en Silvania komt nu met deze creatieve oplossing. All-inclusive resorts zijn belangrijk. Dat is een geluid van de Chata. Eerder werd er al gezegd, onder meer door Kasha, de organisatie die opkomt voor de belangen van kleine spelers in de toerismemarkt, dat all-inclusive resorts niet zoveel opleveren voor het eiland. Nou, daar is Chata het niet mee eens. James Happel, de directeur van Chata, zegt dat succesvolle bestemmingen in het toerisme verschillende producten aanbieden en toeristen aantrekken uit verschillende markten. Daarnaast zegt hij dat 70% van de toeristen in resorts toch erop uitgaan om het eiland te ontdekken en op die manier bij te dragen aan de lokale economie. Curaçao is daarom blij met de huidige ontwikkelingen waarbij er meer all-inclusive resorts zijn, omdat dat zorgt voor meer toeristen. En dan het bericht dat Robert José is overleden. Hij is bekend geworden als kampioen, tafeltenniskampioen van Curaçao. 10 keer kampioen van de Antillen, internationaal ook verschillende prijzen behaald en hij was de hoofdpersoon uit de roman De Droevige Kampioen van Jan Brokke, dat later ook als een serie op televisie is verschenen.
José Haas al langere tijd in slechte gezondheid, maar hij wordt nog steeds herdacht als de grootste tafeltenniskampioen die Curaçao ooit heeft gehad. Dit was het belangrijkste nieuws. We hebben zo nog meer nieuws. Si bono sapa king ni pa quanto gente botingo hasi compras, bon por hasi compras bon ni presupuestate fin di luna. Untasina? Bota risca di gasta 100 comprando di menos di algo esencial y di más di algo innecesario. Mes costa conta pa nos país. Sin bon data, nos no por planificar. Por ejemplo, quanto adulto maior tem? E mucha kuta ba escola? E quanto tem disabilidad? PCI CBS está organizada Censo 23. Para toda instância com mister de boa informação, por hanhas aqui. Família cooperar, saco Censo 23 tapa hanha vista total, correto e anônimo. E família aqui tá cooperar. Abodambe? Pa nossa com nos tá. Oud-minister-president van de Nederlandse Antillen en diverse keren minister op Curaçao, huidig leider van de partij PIN, Suzy Camelia Reumer, heeft gisteren een brief gekregen van het Openbaar Ministerie. Aanklachten die tegen haar waren ingediend zijn geseponeerd. Maar wat betekent dit nu precies? We vroegen aan Camelia Reumer om volgens haar aan te geven wat het belangrijkste in de brief is. De brief die ik van OM heb gekregen staat met zoveel woorden. Uit het onderzoek van de Landsrecherche is niet gebleken van enige criminele intentie, noch van enige intentie om zichzelf of aan haar gelieerde entiteiten te bevoordelen. Dus dat vind ik het meest belangrijke conclusie. Dat is ook het belangrijkste natuurlijk, want daaruit komt naar voren dat u niks verkeerds gedaan heeft. Correct. Ik ben eigenlijk op instigatie van een aantal politieke tegenstanders die ontzettend veel aangifte tegen mij hebben gedaan, ben ik eigenlijk lang en breed onderzocht. En de conclusie dat er nergens van criminele activiteiten is gebleken, nog bevooroordeling van mezelf of van entiteiten waartoe ik heb behoord, dat vind ik inderdaad heel erg belangrijk. En wat had u beter kunnen doen? Ja, ik heb een opgave gedaan op mijn lijst voor kandidaat-ministers. Daar was ik 1 vergeten, in zo'n 10-tal of zo, die ik heb opgegeven. Dat was Stichting Vuurjeslees van John Leerdam. Waar wij mee theatervoorstellingen gaven en die al zo'n 3 jaar niet actief was. En OM is teruggegaan tot 2015 toen ik minister van VVRP werd. Daar is gebleken dat ik uitgeschreven ben uit de Kamer door het bestuur van een bedrijf waartoe ik eerder behoorde, pas een aantal maanden nadat ik minister was geworden. Dus ik was eigenlijk al uitgetreden in 2014, als ik me goed herinner. Ik heb ook een notariële akte daarvan. Maar zij hebben mij niet onmiddellijk uitgeschreven. Die kun je zelf niet uitschrijven als je geen bestuurder bent. Maar dat heeft dus OM gezegd van in 2015 bij een paar maanden te laat uitgeschreven. Maar ik heb dat logischerwijs niet op mijn formulier van 2017 vermeld. Want ik verwacht niet dat je op moet gaan geven waartoe je in 2015, eigenlijk in 2014, toe behoorde. Ook vroegen we aan Camelia Reumer hoe zij hier nu op terugkijkt op de afgelopen periode, waarbij er onderzoek naar haar werd gedaan. Het goede ervan is dat als je zo langdurig onderhevig bent geweest aan een breed onderzoek, dat ik hoop dat nu mensen wel weer accepteren dat ik gewoon iemand ben die mijn werk doet. Ik kan wel fouten maken, dat doet iedereen. Maar ik doe mijn werk normaal naar eer en geweten. En als het niet was voor het bewust opgestartte politieke campagne om ene aangifte naar de andere tegen mij te doen, dan was nooit die image ontstaan alsof ik verkeerd bezig ben. En daarom is het jammer dat sommige mensen in de pers nog steeds het verkeerd weergeven dingen zeggen die het OM helemaal niet heeft gezegd, omdat ze het gewoon niet goed begrijpen. En ik denk dat het OM eigenlijk helderder moet worden wanneer ze persberichten uitgeven. Dan spraken we met Katelijne de Jonge. Zij is docent op de Haagse Hogeschool. En het is interessant om met haar te praten, omdat zij de woordvoerder is van een samenwerkingsverband van verschillende hogescholen in Nederland.
dan moet u denken aan de Haagse Hogeschool, de Fontys Hogeschool, de Hanse Hogeschool Groningen, de hogescholen in Leiden, Rotterdam, Utrecht, Amsterdam, Arnhem, Nijmegen, de Saxion Hogeschool en de Stenden Hogeschool. Dat is een hele mond vol. En de bedoeling is dat zij volgende maand hier op Curaçao zijn om te praten met mensen, met studenten en hun ouders die naar Nederland willen gaan om te studeren. Het is volgens haar belangrijk dat er goed wordt gekeken om ervoor te zorgen dat studenten zo goed mogelijk zijn voorbereid hierop. Ja, maar we moeten nog steeds wel toegeven dat de aansluiting van de middelbare scholen of van de mbo's naar het hoger onderwijs of een vorm van onderwijs in Nederland vaak gewoon nog best wel lastig is en onderschat wordt. En wij willen daarom gewoon veel meer de nadruk leggen op realistische voorlichting en ook kijken van oké, wat kan jij zelf nou doen ter voorbereiding voor je komst naar Nederland? Dat is belangrijk, want je kunt wel het onderwijssysteem willen veranderen of aanpassen, maar dat is een weg van vele jaren. Dus wat jullie doen in die samenwerking met al die hogescholen, al die onderwijsinstellingen, is realistische voorlichting geven. Ja, realistisch en ze ook gewoon wijzen op het feit dat Curaçao ook een hele mooie, prachtige universiteit heeft en opleidingen. En dat je ook je niet alleen maar moet blind staren op het gaan naar Nederland. We vroegen haar ook of Curaçaose studenten nog wel steeds welkom zijn. Dit naar aanleiding van berichten eerder in de media dat sommige hogescholen het lastig vinden deze begeleiding aan te bieden. Maar volgens Katelijne de Jonge is dat helemaal geen bezwaar. Als mensen het negatief uitleggen, zeggen ze dan van Nederland wil geen Antilliaanse studenten? Of jullie willen Antilliaanse studenten, maar jullie willen dat ze goed voorbereid zijn? Nou, we willen natuurlijk heel graag mee, want dat is sowieso niet aan de orde. Er is natuurlijk wel eens in het verleden daarover gediscussieerd en daar werden verhitte gesprekken over gevoerd, veel emoties. Nee, dat is niet het standpunt hoor. Wij als 10 samenwerkende hogescholen zien allemaal ook echt in dat het fantastisch is als studenten van de eilanden naar ons toe komen. En dat het ook gewoon geweldig is om natuurlijk een studie te doen in een ander land, weliswaar binnen het Koninkrijk. Maar iedereen is natuurlijk van harte welkom. Je hebt de diploma's. Het enige is, de studenten worden niet gezien als internationale studenten. We hebben natuurlijk een Nederlands diploma. En dat diploma zegt niets van oké, jij krijgt daardoor meer voorzieningen, hulpvoorzieningen. En bijvoorbeeld als jij een internationale student bent, dan krijg je extra taalondersteuning, extra tijdgelijk. Je krijgt hulp van alle kanten. Ben je van Curaçao, moet je zelf die weg vinden. En vaak is dat heel lastig en is het soms ook wel misschien toch een beetje cultuurgebonden om hulp te vragen. Hè? Wij zijn natuurlijk vaak geneigd van je moet zelf allemaal uitzoeken en zelfstandig. En jij wilt studeren, dus dan moet je ook zelf dat allemaal uitzoeken. Maar als je 17, 18 bent en je komt hierheen en je komt voor het eerst op jezelf te wonen en je moet zelf je weg naar school zien te vinden, je moet zelf boodschappen doen, je familie is ver weg, je wilt niet toegeven dat je misschien veel heimwee hebt, dan zijn daar minder faciliteiten voor. En vanuit die gedachte willen we studenten graag helpen en een warm welkom geven eigenlijk, toch wel. En ook een veilige landing bij het wennen op hogescholen. En dat samen met een goede voorlichting die kan worden gegeven en goede samenwerking met de middelbare scholen op Curaçao bijvoorbeeld, kunnen we denk ik nog veel meer successen behalen. Samenwerkende Hogescholen in Nederland is aanwezig op de beurs, de studie- en beroepenbeurs op Curaçao op 15 en 16 november. En daar kunnen ze studenten informeren over studeren in Nederland. En daar zullen ze ook allerlei tips geven om zo goed mogelijk voorbereid te zijn. Nou, dat is dus 15 en 16 september. Ze zijn er de hele dag samen met leerlingen uit Curaçao en de andere Antilliaanse eilanden, die op die manier uitleg kunnen geven hoe het is om in Nederland te studeren, maar bijvoorbeeld ook in het papiaments vragen te kunnen beantwoorden aan ouders die daar behoefte aan hebben. Dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.